Vroeger was het opwekken van stroom relatief eenvoudig. Het was gecentraliseerd en voorspelbaar. Nutsbedrijven konden hun productie nauwkeurig afstemmen op de vraag. Maar moderne, hernieuwbare energiebronnen zijn minder voorspelbaar en meer gedistribueerd. En het aantal elektrische voertuigen stijgt. Het balanceren van het elektriciteitsnet vormt een grote, nieuwe uitdaging voor netbeheerders. Hoe kunnen we pieken in de vraag opvangen en overproductie afvlakken? Hoe kunnen we het elektriciteitsnetwerk in evenwicht brengen, een veilige en continue stroomvoorziening garanderen en stroomuitval voorkomen? Het antwoord is elektrische flexibiliteit. Elektrische flexibiliteit is het vermogen om het verbruik of productie van energie aan te passen of uit te stellen. Waterdistributiebedrijven zetten bijvoorbeeld hun pompen uit als de reservoirs voldoende voorraad hebben. Is het nodig en zijn de prijzen laag? Dan zetten ze hun pompen aan en verbruiken ze elektriciteit. Dit is natuurlijk van grote waarde voor nationale transmissienetbeheerders die verantwoordelijk zijn voor het algehele evenwicht van het net. Stelt u zich eens voor dat ieder elektrisch apparaat zou kunnen deelnemen aan een vraagresponsmechanisme en dat ze hun flexibiliteit zouden aanbieden aan de elektriciteitsmarkten. Hier springt FlexCity in. Wij brengen vraag en aanbod van elektriciteit bij elkaar. Als vraagresponsaggregator benutten wij de flexibele capaciteit van duizenden elektrische installaties in heel Europa. Ons intelligente systeem monitort industriële en tertiaire netgebruikers en verbindt ze met energiemarkten en elektriciteitsnetbeheerders. FlexCity kan signalen naar elektrische installaties sturen om het verbruik of de productie aan te passen aan de elektriciteitsprijzen en de netbalans, volledig automatisch en in real-time. Zo brengt FlexCity de onbalans in evenwicht. Onze klanten profiteren van extra inkomsten, terwijl ze de elektriciteitsvoorziening veiligstellen en bijdragen aan het versnellen van de energietransitie. FlexCity, van onbalans naar evenwicht.